Ik sta hier bij de bibliotheek in Hulst en daar is de meeleesclub op dit moment gaande. Die is vooral bedoeld voor mensen die de Nederlandse taal wat beter onder de knie willen krijgen. En wij gaan dus kijken hoe het meelezen gaat. Ik ben een beetje Nederlands oefenen en ik vind het echt goed voor mij. Ik ben hier 4 jaar in Nederland en ik vind heel belangrijk dat ik met Nederlands mensen praat. Naast het praten, dat ze ook, lezen is heel belangrijk, daar heb je voor alles nodig. Dus we zijn dat nu denk ik een jaar geleden begonnen. En hier in Huls doen we het na het praten, dus we doen 3 kwartier praten en dan doen we 3 kwartier lezen. En het is eigenlijk ook wel omdat we dan 2 momenten hebben waar we dan taal aanbieden, dat ze aan hun taal kunnen werken. Ik kom uit Brazilië en ik vind Brazilië te warm. Ik houd heel veel van Nederlands en ik kan echt goed Nederlands praten. Oh, dus het Nederlandse weer vind jij eigenlijk goed? Ja, ik vind het echt goed hier. Ik denk dat de vrijwilligers en de taalcafé is echt interessant. Is echt een goede ding voor iedereen dat komt naar Nederland. Nou wordt er ook een tweede meeleesclub geopend in Terneuzen. Ook een mooi moment natuurlijk voor jullie. Zeker, ja, heel blij mee. Ook weer, een van de redenen was ook weer die 2 momenten qua taal aanbieden. Het is behoefte dat, kijk, naast het praten moet je ook goed kunnen lezen en natuurlijk ook kunnen schrijven. Dus daarom gaan we ook die leesclub opstarten. Welke dagen wordt het in Terneuzen? We hebben op maandagmiddag taalcafé van 12:30 tot 2 en op woensdagmiddag gaat de leesclub van start. En dat is van 1 uur tot 2 uur in bibliotheek Terneuzen. Leven lang ontwikkelen en leren, dat is het motto. En daar doen wij graag aan mee.